Goedemorgen, van harte welkom hier op BB Stables. We hebben vandaag de laatste dag van de beoordeling van deze test. En we zijn begonnen met nummer 11, Nieske van de Heemar. Een paard met heel veel activiteit en looplust. We hebben met plezier naar gekeken. In de stap zou hij wat meer ontspanning mogen hebben, maar hij is wel zuiver daarin. In de draf gaat het soms wat gehaast, maar we zien heel veel activiteit vanuit achterhand. Dat is op zich een heel mooi iets natuurlijk. In de galop is hij nog iets gespannen. Op de linkerhand heeft hij daar wat minder moeite mee als op de rechterhand. Maar we hebben met plezier naar deze merrie gekeken en ga de cijfers geven. We beginnen met de cijfers onder de zadel. De stap een 6,5. De draf een 8. De galop een 6,5. Lichaamshouding 7. Souplesse 7. Schakel een 7. Impuls een 8. Een totaalscore van 78. Dan aangespannen stap een 6. Draf 8. Lichaamshouding 7. Souplesse 7. Schakel een 7. Impuls een 8. Totaalscore van 79 punten. En aanleg als tuigpaard een 7.
Wij hebben gekeken naar paard nummer 1, Oben van de Deelswal. Wat wij even willen vermelden bij de paard is dat het paard maar 1 oog heeft en daardoor nog niet het 100% vertrouwen altijd heeft. Wij hebben wel gekeken naar een heel stoer paard, stoer voorkomen met veel energie. Paard valt ook op dat hij gewoon met heel veel souplesse loopt. De stap is zuiver, heeft veel ruimte, maakt een mooie overstap. Draf loopt hij met veel souplesse, gewoon heel gemakkelijk, schakelt daarin gemakkelijk. De galop, een krachtige sprong, is nog iets gehaast en mocht iets meer bergop. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Onder het zadel hebben we een 7 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor houding en balans, 8 voor souplesse, 7 voor het schakelen, een 7 voor de impuls. Maakt een totaalscore van 78 punten. Aangespannen, een 7 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7 voor houding balans, een 8 voor de souplesse, schakelen een 7, impuls een 7. Totaalscore 79, tuigpaard aanleg 5,5.
Wij hebben gekeken naar nummer 2, Manna van Hulpen. Een paard met heel veel activiteit. Geeft in het aangespannen werk heeft hij wat meer spanning als onder het zadel. Dat zien we ook terug in de stap. Wel zuiver in de beweging, maar iets meer spanning ook in de stap. In de draf heeft hij zich heel goed ontwikkeld. Vooral onder het zadel. Aangespannen zou hij iets meer opwaarts kunnen lopen. En in de galop zien we ook heel veel activiteit en veel afdruk. Paard ook om met plezier naar te kijken. We hebben de volgende punten. Onder het zadel op de stap een 7. De draf een 8. Galop 7,5. Lichaamshouding 7. Souplesse 7,5. Schakelen 7. Impuls 7,5. Totaalscore van 81 punten. Dan aangespannen. Daar geeft hij wat meer spanning in de stap. Een 6. De draf een 7. Lichaamshouding 7. Souplesse 7. Schakelen 7. Impuls 7,5. Totaalscore van 76 punten. En aanleg als tuigpaard een 6.
Wij hebben gekeken naar paard nummer 10, Maaike van de Lapinenburg. Paard wat gewoon in heel zijn lopen zouden we hem graag wat meer bergop willen zien. En dat hij wat meer vanuit de schouder beweegt. En dat het achterbeen wat meer onder de massa treedt in plaats dat hij er meer achter blijft. De stap, ook duidelijk, stapt actief, stapt zuiver. We willen graag meer schoudervrijheid. En het is gewoon in de draf en in de galop komt het achterbeen gewoon te weinig onder massa, komt hij te weinig tot het dragen. En dat zien we zowel aangespannen als onder het zadel. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5 onder het zadel. Draf een 6,5, galop een 6. Houding in balans een 7. Souplesse 6,5, schakelen 6,5. Impuls een 7 geeft 72 punten. Aangespannen 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 7 voor lichaamshouding in balans, een 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen en 7 voor de impuls geeft een totaalscore van 73,5 punt. Aanleg als tuigpaard weinig aanwezig geven een 5.
Wij hebben gekeken naar nummer 7, Mare RV. Het paard met een hele mooie zelfhouding, heel veel go. In de stap ook correct, zou zowel aangespannen als onder het zadel iets ruimer mogen zijn, maar wel zuiver. We zien in de draf ook heel veel activiteit, krachtig, mooi beeld, zowel aangespannen als onder het zadel. In de galop ook een mooi beeld, opwaarts zou het paard iets meer mogen rollen, maar wel een hele mooie zelfhouding daarin. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel in de stap een 6,5, draf 8, galop 7, lichaamshouding 7,5, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7,5, totaal scoren 80 punten. Dan aangespannen in de stap een 6,5, draf een 8, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7,5, totaal scoren van 79,5 punt. En aanleg als tuigpaard een 6. Daar zien we liever wat meer knie.
Wij hebben gekeken naar nummer 4, Nienke van der Hooggeest. Een werkwillige merrie. Heel energiek, elegant, maar die kwam hier toch wel erg groen binnen. De stap is wat afgepast. De draf die is actief en lichtvoetig. In de galop, onder het zadel, was ze nog iets te snel. Omdat de prestatie van vandaag wel de stijgende lijn van de merrie laat zien. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel een 6 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor lichaamshouding en balans, een 6,5 voor souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7,5 voor de impuls, geeft een totaal half. Aangespannen hebben we een 6 gegeven voor de stap, een 7 voor de draf, een 7 voor lichaamshouding en balans, souplesse een 6,5, schakelen een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 75 punten. Tuigpaard aanleg komen we niet verder dan een 5. Dan nummer 8. Een zeer imponerende merrie. Paard met veel houding en veel lichaamsgebruik. De stap is actief en pakt veel bodem. Draf heeft veel afdruk, veel schoudervrijheid. In de galop ook veel afdruk en paard blijft mooi bergen op. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Onder het zadel een 7,5 voor de stap, een 8,5 voor de draf, een 7,5 voor de galop, lichaamshouding in balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7,5, een 8 voor de impuls, geeft een totaalscore van 86 punten. Aangespannen voor de stap een 7,5, een 8 voor de draf, een 8 voor lichaamshouding en balans, een 7,5 voor de souplesse, 7,5 voor het schakelen, een 7,5 voor de impuls, geeft een totaalscore van 84,5, aanleg als tuigpaard een 6.
Wij hebben gekeken naar nummer 9. Mariana Tebbe van de Ambene. Op zich een sympathieke merrie, maar is toch iets beperkt in zijn hele doen en laten. De merrie mist gewoon wat souplesse in zijn lichaam en heeft moeite om het achterbeen echt onder de massa te brengen. We zien wel, eerlijk is eerlijk, dat de merrie zich wel positief gaat ontwikkelen gaandeweg de test. En er zit ook wel wat verschil tussen onder het zadel en het aangespannen bij dit paard. We zagen in de stap nu dat hij toch wat moeite met de takt heeft. Hè. De stap is al wat beperkt, is wel actief. Maar de taktzuiverheid is gewoon heel belangrijk. In de draf willen we dat het achterbeen meer aansluit. Blijft net even te veel achter de massa. In de galop had hij begin van de test echt heel veel moeite mee. We zien een positieve ontwikkeling, al kunnen we nog geen superhoog cijfer geven. Maar de ontwikkeling is er wel. Een 6,5 voor de galop, een 7 voor houding balans, een 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor de schakelen en 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 69 punten. Aangespannen zagen we het paard wel zuiver stappen. En ook mooi actief. Dus krijgt hij een 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 7 voor lichaamshouding en balans. Souplesse 6,5, schakelen 6,5, impulsen 7. Geeft een totaalscore van 73,5. Aanleg als tuigpaard is een 5.
Wij hebben gekeken naar nummer 3 en nummer 12. We beginnen met nummer 3. Mette van de Hilpen. Een paard met een heel mooi beeld bij binnenkomst. In de stap ook voldoende ruimte in uit de schouder. We zien in de draf ook een heel mooi voorbeen, mooi ritme daarin. De galop ook zou iets meer opwaarts mogen, maar dan heeft hij op de linkerhand heeft hij het iets gemakkelijker dan op de rechterhand. Maar we zien dat het paard in de test gegroeid is. We komen tot de volgende cijfers. Onder het zadel in de stap een 7,5. De draf een 7. De galop een 7. De houding een 7. Souplesse 7,5. Schakelen 7. Impuls 7,5. Totaal 79 punten. Dan aangespannen. De stap een 7. Draf 7,5. Lichaamshouding 7. Souplesse 7,5. Schakelen 7. Impuls 7,5. Totaal 80 punten. En aanleg als tuigpaard een 6. Dan gaan we naar nummer 12. Dat is Meike van Butenwij. Paard met een heel mooi belt. Veel talent, veel houding. We hebben daarvan genoten. In de stap voldoende ruimte. Aangespannen nog een beetje breekbaar zo af en toe. In de draf ook een heel mooi beeld, mooi vanuit de schouder. Heel gemakkelijk in het schakelen. En in de galop ook mooi opwaarts. En met veel gemak ook galopperen. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel in de stap een 6. De draf een 8. Galop 8. Lichaamshouding 8. Souplesse 7,5. Schakelen een 8. Impuls 8. Totaal 83,5 punt. Dan aangespannen, de stap een 6, de draf een 8, lichaamshouding 8, souplesse 7,5, schakelen. Dat doet hij heel gemakkelijk aangespannen, een 8,5, impuls 8, totaal 83,5 punten. En een aanleg als tuigpaard, ook door het gemakkelijk kunnen schakelen, een 7,5. Dit waren de laatste 2 combinaties van vandaag en ook van deze test. Ik wil het team van WB Stables onder leiding van Wilfred Beers, mede namens mijn collega Corrie Raven, hartelijk bedanken voor weer het geleefde vakwerk. Nou, we staan voor de feestdagen en we willen jullie ook hier, maar ook thuis, heel prettige feestdagen toewensen en een heel gezond en sportief 2024.